Maar uiteindelijk is de keuze bij de jury gevallen om de Pim Fortuynprijs 2020 uit te reiken aan Jort Kelder. We proberen nu verbinding met hem te maken. Ik ben benieuwd of dat... Nee, dat lukt ons helaas. Hij ligt waarschijnlijk nog in bed. Maar dat proberen we straks alsnog goed te maken. Ik wil wel graag even van u horen, waarom is het Jort Kelder geworden? Nou, wat ik zeg, kijk, Jort Kelder is natuurlijk iemand die al zijn hele leven lang gewoon zegt waar het op staat. Die is helemaal autonoom. Die past ook niet in een politiek plaatje, weet je. Die zegt gewoon wat hij vindt. Vaak over financieel-economische vraagstukken. Dan is hij ook voor de duvel niet bang. Want of het nou Nina Brink is of Pieter Storms, die quote mensen, daar maakt hij net zo lief gehakt van. En van zichzelf. Hij relativeert zichzelf ook heel vaak. Vind ik een heel mooi eigenschap. Een integere man. Hij wordt heel vaak op een hoop gegooid van... ja, maar dat is een korfbal die maar lekker houdt ten uit zijn mooie villa. Maar dat is hij niet. En hij meent wat hij zegt. En wat hij doet is provoceren. Dat hoort natuurlijk ook een beetje bij deze prijs. Dus hij heeft dat debat in coronatijden opengebroken als eerste om te zeggen... jongens, we moeten weer aan de slag. Back to business. We kunnen niet. En dat was een hele pijnlijke en moeilijke discussie. Want het ook ging over, we kunnen niet alle ouderen redden. Ja, hij heeft dat ook op zijn eigen manier in zijn eigen termen gedaan. Bij Omroep Friesland was dat, geloof ik. Maar hij zei wel als eerste, jongens, die volksgezondheid is één. Maar de economie kan misschien nog wel meer slachtoffers gaan opleveren in ons land. Dan deze volksgezondheidsbedreiging. Dus dat heeft hem een stortvloed, een karrevracht aan ellende opgeleverd. Dat hoort er dan ook blijkbaar bij tegenwoordig. Goedemorgen, meneer Kelder. Ja, bent u verrast? Ja, ik ben in ieder geval wakker. Maar ja, wel blij verrast, ja, natuurlijk. Ja, zo'n prijs, ja, ik geneer me ook een beetje. Wie ben ik, ja. Waarom geneer je dan? Ja, ik ben niet zo van... Ik ben toch een beetje Calvinistje. Om nou ja te zeggen tegen een prijs van onderscheiding, dat is dan toch wel moeilijk. Nee, meen ik echt, hoor. Ja. Maar ga je vanmiddag wel... Ja, Pim, ik was ook niet de grootste vriend van Pim Fortuyn, hè. Ook niet de grootste vijand, zeker niet. Maar ik heb hem natuurlijk wel vaker ontmoet, ook wel geïnterviewd. En het was niet een luidruchtige klik tussen ons. Wat betekent het dan voor je dat je nu toch een prijs hebt gewonnen waar zijn naam op staat? Nou, dat doet mij toch wel goed, omdat het gaat om autonomie. Het gaat om je mening kunnen uiten en liefst toch een beetje onderbouwen. En dat heeft Pim Fortuyn natuurlijk wel op zijn naam gezet. Dus als je in die traditie mag staan, dan vind ik dat wel aardig. Ja. Ja, vanmiddag is die uitreiking even net anders door corona natuurlijk. Ga je de prijs wel accepteren? Ga je hem aannemen? Ja, wel, natuurlijk wel. Ja, dat zou toch heel onaardig zijn. Ook tegenover Joost in de studio ga ik nu toch niet zeggen... ik gooi die prijs meteen uit het raam of zo. Dat ook niet. Nee, maar dat zou ook flauw zijn. Maar je kan toch wel een klein kanttekeningetje zo van... een prijs voor... Ik bedoel, dat heb ik waarschijnlijk te danken aan mijn rol in het coronadebat. Maar dat begon om te beginnen natuurlijk met een slip of the tongue. In de zin van niet iets wat ik nou heel bewust publiciteit inbracht... om nou eens leuk op het podium te kunnen staan of zo. Maar niet... maar allengs merk je natuurlijk wel dat in dat hele coronadebat, zeker 2 maanden geleden, men allemaal achter de grote leider aan rende en een contraire mening daar natuurlijk niet op prijs gesteld werd. Nee, dus en ik heb wel toen proberen te waarschuwen voor wat er bij de ondernemers, maar ook wel bij de andere patiënten aan de hand was. Ja, dat verdiende ook toen al een stem, denk ik. Ja, je hebt toen het debat toch wel geopend. Ik denk toch echt wel iets waar je trots op mag zijn. Dus heel erg gefeliciteerd.